Kan de ploeg van Gerald Aukes dezelfde kwaliteit opbrengen als een week eerder na die 26-18 oerwinning? En wat kan deze Denise Bezemer? Zij is coach van Tempo. Zij moet per vast winnen om in de race te blijven. Die vraag die zou beantwoord worden in Alphen aan de Rijn. Het is LJODK via Erwin Zwart wat hier een trein in een voorsprong neemt. En dus zocht het er goed uit voor de ploeg uit de Gedik en Ter Wispel. Maar Tempo, ja, dat is een ploeg die vocht het voor haar laatste kans en die zal dus onhekje matten. En dat doen ze via Jasper van Doorn. Hij brengt de stand op treien en is verantwoordelijk voor alle treffers. Hij is dus hot, dat is duidelijk. En wat kan Tempo? Kan Tempo nou bijblijven of kan ze zelfs uitrennen? Nou, dat laatste gebeurt, want een trein in achterstand wordt omboegd in een 5 voorsprong. En nu maakt LJODK weer in de achtervolging. André Zwart onder de koers zocht dat er goed afvangen wordt en benut dit boetekansje. En met 2 treffers op Riegen is het volslijn in Liekwicht. 4-5. En de wedstrijd die zal een keer kantelen matten. Maar de vraag is welke kant uit. LJODK die beziekt het weer dat rendement te helden van die eerste wedstrijd. En Erwin Zwart is weer toek van afstand. Nou weer een lietsverschil, 104 voor LJODK. En zo golft het op een del. Zoals die 2 achter, zoals die 2 voor. De liekmakker van Jasper van Doorn. Zijn 5e treffer in de eerste helte. Zo'n gelijk. Maar het is LJODK wat in die eerste helte het laatste woord had. Er wordt goed jongen naar de persoon die het vrijsteert. Marion Visser bepaalt de reststand op 10-9 in het voordeel van LJODK. Maar er komen nog 30 minuten en dat zullen hitte minuten worden. Want Tempo in eigen hal, dat is een sterke tegenstander. André Zwart mist hier in eerste instantie, maar maakt het daarna prima af. En LJODK pakt weer 2 puntjes verschil. Tol wordt zien. En dan komt het moment van de verhaalje van Tempo. Een overtreding van LJODK vlak voor het einde van de tijdklok. Net handig dus. En dus de vrije worp. En die gaat erin van Rosanne Visser. En dan is het verschil nog maar 1. En Tempo dendert terug. Het is heel lastig voor LJODK om overeind te blijven. Sita Bijker pakt toch een doelpuntje mee. 12-14 is de stand in het voordeel van LJODK. En dan gebeurt er iets bij Tempo waar LJODK geen antwoord op had. De ene trobraak naar de oren. Hier is het Rosanne Visser. Die scoort 14 gelijk. En dat gaat gewoon terug, want de volgende trobraak is van Sanne Broeksma. En de voorsprong van Tempo dus in die tweede helte. En nu is het zaak om bij te blijven, maar dat bad eerst net. Santje 14. De 4e goal van Rosanne Visser. En dus de time-out van Gerald Aukes. Hij maakt nou echt onderbak. Het gaat mij net groter worden. Maar dit bad mij de strafworp van André Zwart. Hij kan het verschil weer ombrengen naar 1, maar lid dat nee. En dus wordt er voordelig profiteerd aan de orenkant. En wordt het verschil 3 in plaats van 1. En dat weer de genadeklap. Tempo wint met 22-9. En dus komt er een tweede allesbeslissende wedstrijd. Die zit de jongen in Alphen aan de Rijn. En de winnaar van dat duel is finalist om promotie naar de league. Ik vond dat wij het net rustig genoeg weer in ons eindschot. We hebben gehaast. Op een gegeven moment kom je achter te staan. Er komt toch een bepaalde druk in de ploeg. Verdedigend winnen we net zo goed als Oude Sneun. En dan hier bij hun steeds speelpunten. Hun komen in hun spul. En wij moeten er iets achterom. Nou ja, de tweede helft hebben we toch lussen laten. En dat is jammer. En, maar ja, we moeten thuis winnen. En daar hebben we alle vertrouwen in dat we dan gewoon de wedstrijd pakken. Ik denk dat we ons goed hersteld hebben na vorige week. Maar laten we niet te vroeg juichen, want we moeten nog steeds dinsdag aan de bak natuurlijk. Ja, nou, het kan heel leuk worden. Alleen dan moeten we wel winnen. En bij mij is vrij nemen van het werk om het, voor de meesten denk ik. En, en dan is Jan hierheen om het te staan bij mij z'n. We hebben vandaag gezien hoe vol het zat, hoe sfeervol met de band en allemaal kinderen hiervoor met shirts en alles. Dus de sfeer is er in ieder geval. En ik denk dat het aan ons is om dinsdag te bewijzen dat wij gewoon volgende week die hoofdklassefinale moeten spelen. Hoe schat nou de kansen in? Nou, die ben nog lieke groot. Ik denk dat we hier van leert hè? En dat we er tegen gewoon doorheen moeten. Het kan hè? Absoluut, absoluut. We gaan hier gewoon heen om te winnen en dat lijkt me duidelijk.